En Suriname heeft vanaf deze week meer keuze uit soorten vaccins. Gisteren kwamen er 100.000 AstraZeneca-vaccins aan uit Nederland, terwijl vandaag de partij aankomt van het merk Sinopharm, die al enige tijd geschonken is vanuit de Volksrepubliek China. Dit zegt gezondheidsminister Amar Ramadan in een gesprek met onze nieuwsdienst. Maandag 28 juni ontvangen we de 100.000 Sinopharm uit China. Dinsdag 29 juni ontvangen wij 3000 Johnson & Johnson uit Amerika. Dus we breiden een beetje uit aan keuze, maar het laat me dat duidelijk zeggen hoor. Het is geen keuzemenu. Het is geen keuzemenu die iemand heeft. We gaan verschillende de technische commissies gaan bepalen hoe en wat de toediening zal zijn. Maar ik weet dat er mensen zijn die bijvoorbeeld Johnson & Johnson willen of Sinopharm, dat kan. Maar laat me zeggen, we moeten nog even met de technische commissie zitten hoe dat allemaal toe gaat in de praktijk. Ramadan zei vrijdag tijdens de voortzetting van de begrotingsbehandeling in de Nationale Assemblée dat de keuze van welk vaccin waar, op welk tijdstip en aan wie door de regering zal worden bekendgemaakt. President Chandrika Prasad Santokhi stelde tijdens de assembleevergadering ook dat de samenleving niet zal kunnen bepalen met welk vaccin ze tegen het COVID-19-virus worden ingeënt. Het staatshoofd zei dat het de bedoeling is om tegen eind van het jaar zeker 75% van de bevolking te hebben gevaccineerd. Zondagavond is volgens de statistieken het aantal van 500 coronadoden gepasseerd. Het sterftecijfer is momenteel op 507 gesteld. Voor de maand juni alleen zijn er 205 doden geregistreerd.